Goedendag iedereen op deze 6 april 2020. Ik ben hier dus te Zeeland, Nederland. Ja, het is namelijk zo, de veiligheidsregio van Zeeland had al enige tijd geleden maatregelen getroffen dat alle campings, vakantieoorden, vakantiehuisjes dus dicht moeten. En het heeft ook wel duidelijk zijn effect. Ik zeg nogmaals, hier te Zeeland, je ziet ook wel duidelijk dat die streek hier leeft van een soort dagtoerisme of seizoentoerisme. Ik zeg, alles is leeg en verlaten. Hier ook zie je dus een boerderij met dus dieren, ook voor activiteiten voor kinderen en van die formules en zo. Je ziet ook, dus alles is gewoon, ja, alles ligt stil. Het is ook normaal in deze tijd ter preventie dat men deze maatregelen moet nemen. Maar nogmaals ook, ik zeg, het is de wind, de vogels, dat is het enige dat je hoort in de streek, waar dat hij maar gaat. En af en toe dan ook een keer de boeren die bezig zijn met hun tractor en zo op het veld. Maar voor de rest, zoals je ziet, het is ongelooflijk de stilte. En namelijk zo, de vliegtuigen vanuit Eindhoven, je kan ze hier gemakkelijk zien, hier te Zeeland, boven. En je hebt absoluut niets, geen vliegverkeer, geen... de totale, absolute stilte. Zoals hier, een boer die bezig is op zijn veld, dat heb je regelmatig, links en rechts. Hier kom ik zo dadelijk aan de kruising van de N290. We zullen even gaan kijken hoe druk dat het vindt. Er was daar net een personenauto en hier richting Terneuzen 2 vrachtwagens daar, zoals ik nog zie. En voor de rest, mensen, het is absoluut stil. Je ziet ook hoe dat Zeeuws-Vlaanderen afhangt van het toerisme, het dagtoerisme, het seizoentoerisme. Nu is het wel duidelijk voelbaar dat je ziet van, ja, er is niemand. Dat is ook wel de bedoeling nu, maar je merkt het toch wel heel duidelijk. Er is absoluut die stilte, ongelooflijk. Ja, zoals de meeste mensen zeggen, de auto is niet meer nodig. Vooral in deze periode, de fiets is voldoende. 290 hier de richting van Terneuzen, vlakbij Hulst. En dan ook de andere kant richting Hulst of richting België. Sporadisch verkeer. Een keer opnieuw een vrachtwagen, een personenauto en dat is het. Momenteel het Michel Stadspad ook verlaten. Normaal gezien heb je hier toch ook wel in de morgen voldoende fietsers. Aan de linkerkant vesting Hulst. De Havenfortparking zonder campingkaars. Het is enorm stil in Hulst. Je ziet nu ook wel duidelijk als het toerisme er niet is. Dus laten we zeggen het algemene toerisme nu al voor de paasvakantie binnenkort en ook de grenstoerisme er niet is, dan is het toch wel bijzonder stil, verlaten. Maar dat komt natuurlijk wel ten goede nu in deze periode dat het zo moet zijn. Dat is een feit. Maar het is dus wel merkwaardig om het verschil te zien tussen de bewoners
inwoners van in en rond Hulst die er altijd komen, plus dan nog een keer al die grenstoerisme. Het verschil is toch wel merkwaardig. Ja, hier. Voilà, de totale stilte te Hulst. De supermarkten zijn open. Sporadische auto's. Geen toerisme natuurlijk in Zeeland, ook geen dagtoerisme. En iedereen dus centraal de gezondheid en het opvolgen van de maatregelen. Ook op andere plaatsen, ik zeg de snelweg, provinciale wegen, fietspaden, de volledige stilte. Dus hier ook ter hoogte van Hulst, de ingang, zie je praktisch eigenlijk niemand. Ik zeg, wat sporadische auto's. En ook ja, ingang Hulst richting Dubbele Poort, dat is sporadisch iemand. Het is stil, sporadische auto's. Ik heb u wel een keer een vrachtwagen. Maar het is zo stil, het is echt merkwaardig. Zo kan iedereen goede gezondheid toe. Tot later.